De Tjerke van Surg is biel bepalend voor het Lietse dorp achter de Zeediek. Het gaat om een relatief jonge tjerke in neo-renaissance-stijl met een bijzondere toer. De tjerke is een jaar monniglien, leefde vol opknapt, maar wordt een te zwiere lijst van de Lietse tjerkelijke gemeente. En dan komt de stichting Oude Frieske Tjerken in beeld. Onze primaire doelstelling is om dit soort cultureel erfgoed in stand te houden. En waar andere partijen dat niet meer kunnen waarmaken, nemen wij die rol over. De stichting Oude Frieske Tjerken bestaat zo'n 40 jaar en neemt gemiddeld 1 keer in het jaar een tjerke hoor. Maar doordat heel tijd meer tjerken net meer als tjerken gebruikt worden, wordt het onbad grutter. Nijzurg worden deze mannen ook nog de tjerken van Jelsum en Kwaaiem oernam. Om dat aan te kennen, kan de stichting wel wat meer stiepen broeken van de provincie. Voor het in stand houden van ons apparaat zijn wij afhankelijk van de provincie. En wij zijn al lange tijd met de provincie in gesprek dat als ons bezit groeit of de organisatie en daarmee de subsidie die de provincie geeft niet mee zal moeten groeien. Bij de exploitatie van de tjerken van Surg komt het wel goed. De stichting kan je voor de opbrengsten broeken van een peer bundel van de tjerken.